Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Na de reclame praten we ook nog even met de demissionair staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, Alexandra van Huffelen. Maar eerst het belangrijkste nieuws van Curaçao. Enorme schade door hackers. De Extra opent ermee. Het is een bericht dat gaat over een rechtszaak die onlangs werd gehouden op Curaçao. En waaruit blijkt dat een bedrijf op Curaçao dat werkzaam is in de cargo €50.000 schade heeft opgelopen door hackers. Het gaat om een bedrijf dat zaken doet met Europa en met het bedrijf in Europa waar ze al 30 jaar zaken mee doen, kwam ogenschijnlijk van dat bedrijf enige tijd geleden een mail waarin werd gesteld dat er naar een ander banknummer moest worden overgemaakt. Dat heeft het Curaçaose bedrijf gedaan, maar later bleek het dus om een hack te gaan dat andere mensen een mail versturen en op die manier geld te verdienen. En daarmee is het Curaçaose bedrijf voor meer dan €50.000 in het schip gegaan. De politie waarschuwt bedrijven om alert te zijn op dergelijke praktijken. Grote brand bij Argentiniëweg. Afgelopen nacht heeft er een grote brand gewoed bij een opslag van vuil op de Argentiniëweg. Dat leidde tot enorme vlammen in de lucht en ook angst dat het vuur zou overslaan op dichtbijgelegen panden. De brandweer was op tijd aanwezig om dat te voorkomen, maar het leverde wel een bijzondere foto's op, zoals u ziet. Ongeluk op de Cascoraweg. Curaçao hebben we bijna dagelijks te maken met auto-ongelukken. Gisteren ook weer op de Cascoraweg. En dat ongeluk werd gefilmd door in de buurt staande camera's. Te zien is dat dat de chauffeur de macht verliest over de auto en daarna keihard tegen een huis rijdt. De chauffeur moest daarna natuurlijk naar het ziekenhuis worden gebracht, maar er was brandweer nodig om de chauffeur uit de auto te halen. Het ging met enorme snelheid. En nogmaals, ook namens de politie, een oproep om voorzichtig te zijn. Want het feit dat de chauffeur de macht over het stuur heeft verloren, heeft ook met de hoge snelheid te maken. Controle RST bij CPS. Er is gisterochtend om 10 uur 's ochtends een controle geweest bij Curaçao Port Services. Het heeft allemaal te maken met die grote drugszaak waarover al vaker in de media aandacht is besteed. Daarvoor zitten 4 mannen vast, waaronder enkele oud-bewakers van de haven. En er zou informatie over deze drugszaak in de lokkers van die mannen zitten. Daarom vond er een controle plaats. Het gaat om een smokkel van 197 kilo cocaïne via containers die van de haven naar Curaçao naar de Rotterdamse haven zijn gegaan. En zoals gezegd zitten er al 4 mannen voor vast. 50 studenten naar Nederland. Gisteren was het zover voor enkele studenten. Het is nog niet het totale aantal, maar 50 studenten gingen via Virtual Youth Support zich uitschrijven bij Kranji. Dat is nodig, omdat je dan in moet schrijven in Nederland. De 50 vertrekken 16 juli met de KLM naar Nederland. En ze kregen nog een toespraak van de directeur van Kranji, mevrouw Heddox, over het leven in Nederland. Alle succes aan de studenten. Honderden kilo's paprika en yuca in beslag. Dat is een opmerkelijk bericht, want de paprika's, de promentong en de yuca werden in beslag genomen omdat ze zijn geïmporteerd. Dat mag niet. Die typische promentong en yuca, deze typische groente, moet op Curaçao worden afgenomen en kan niet geïmporteerd worden. Tenminste, dat is het verhaal dat vandaag in de Extra staat. En het gaat om 135 kilo promentong en 85 kilo yuca. Dat is gewoon goed. Dat zijn gewoon goede groentes. Die zijn niet weggegooid, maar die zijn naar de verpleeghuizen gebracht. Flink hoge temperaturen. In Europa is het erg warm. Het gaat om hele hoge temperaturen. Voor Italië moeten deze dagen 10 steden uitkijken voor een aankomende hittegolf. Volgens de Europese ruimtevaartorganisatie ESA kan de Europese recordtemperatuur van 48,8 graden zelfs verbroken worden. Niet alleen Italië, maar meer landen rond de Middellandse Zee hebben te maken met extreem hoge temperaturen. Maar ook hier op Curaçao en Aruba.
Want Aruba heeft de hoogste gemiddelde temperatuur van Latijns-Amerika. Volgens de Climate Change Knowledge Portal. Tenminste, de hoogste gemiddelde temperatuur van de afgelopen maand. En Curaçao is tweede. Het gaat om temperaturen met een gemiddelde van 29,03 graden. De Cayman Islands zijn ook hoog, maar de lijst wordt gesloten door Brazilië. Als je gaat kijken dus naar het Caribisch gebied en Zuid-Amerika. Dit waren de belangrijkste nieuwsberichten. We hebben even reclame en dan zijn we zo bij u terug. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabo, 7 de Augustus, bota hanha llamada. Kuta bisabu, kubota unjega na donan di back-to-school package, incluyendo un laptop, un wifi dongle di Digicel, ku anya di data, boga tinha chance aqui? Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas, Of na Subway pa 5 florin of mas e llena bodatos nang pa trás di bobon e deposite de nos back to school raffle box. pa mas informação, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC Pizza Hut. Subway. Itapirama. Voordat we naar mevrouw Van Huffelen gaan, nog even een bericht uit de rechtbank. Ook vandaag in de Extra, een bericht over een timmerman die de SVB had aangeklaagd. Volgens hem was er sprake van geen goede werkomstandigheden. Hij moest in het donker met een trap werkzaamheden verrichten voor het restaurant waarvoor hij werkte. Hij gleed uit omdat er te weinig licht zou zijn en raakte daarbij gewond. Hij klaagde de SVB aan omdat hij de arbeidsvergoeding, de vergoeding die hij kreeg omdat hij gewond raakte tijdens het werk, heeft stopgezet. Want de SVB heeft controle gehouden en daar bleek de man alweer aan de slag te zijn bij een ander restaurant. Ook heeft de SVB gecontroleerd en gezegd dat er niks mis was met de arbeidsomstandigheden bij zijn eerste werk. De rechter heeft dus bepaald dat de man geen gebruik meer mag maken, geen geld meer krijgt voor arbeidsongeschiktheid. Nou, dat was een bericht uit de rechtszaak. Nu gaan we naar een persconferentie van vanochtend. Demissionair staatssecretaris Alexandra Van Huffelen praten met de Caribische pers via een Zoom-verbinding. En daarbij blikte ze terug op de val van het Nederlandse kabinet, precies een week geleden. Afgelopen vrijdag is het kabinet waar ik deel van uitmaak gevallen. Dat hebben jullie ongetwijfeld allemaal kunnen volgen. Dat heeft vervolgens geleid tot een zeer hectische week hier. Met een heleboel mensen die hebben aangegeven dat ze ofwel ervoor kiezen om te vertrekken, zoals premier Rutte en Sigrid Kaag. Ofwel mensen die zich gekandideerd hebben om hun opvolgers te worden, zoals Dylan Jezus en Rob Jetten. En dat betekent dus nog veel dynamiek voorafgaand aan het reces aan deze kant van de oceaan. Ondertussen is het kabinet officieel demissionair. Maar dat betekent dat wij in feite gewoon, zo hebben we dat ook in de ministerraad besproken, door blijven gaan met alles wat we hebben ingezet. En dat we, het is uiteindelijk aan de Tweede Kamer om te bepalen of er onderwerpen zijn die zij zogenaamd controversieel willen verklaren. Dat gaat de Kamer pas aan het einde van het zomerreces doen. Dus tot die tijd blijven wij sowieso alles uitvoeren. En misschien goed om te weten dat op het dossier Koninkrijksrelaties bij de vorige keer dat het kabinet demissionair werd, er geen dossiers controversieel zijn verklaard. Dus ik hoop dat dat ook dit keer zo zal blijven. De verkiezingen in Nederland, dat is vandaag bekendgemaakt, zullen plaatsvinden op 22 november. Dus dat duurt echt nog wel een tijdje. Daarna krijgen we natuurlijk nog die periode van de kabinetsformatie. Nou, meestal doen we daar best lang over hier, tot mijn grote ongenoegen. De laatste keer zelfs 9 maanden. Nou, dat was dan weer uitzonderlijk lang. Maar goed, ik verwacht dus eigenlijk pas in het voorjaar, april, mei volgend jaar, hoewel ik er natuurlijk niet over ga, maar een beetje inschattenderwijs dat er dan pas een nieuw kabinet zal zijn. Dus bijna nog een jaar zal dit demissionaire kabinet ook blijven werken. En daar blijf ik ook gewoon onderdeel van. En ik blijf ook mijn hart inzetten om alles voor elkaar te krijgen wat we nog hebben afgesproken voor het Caribisch deel van ons koninkrijk. Ook ging Van Huffelen in op het werk dat ze heeft verricht voor het Caribisch deel van het koninkrijk in de laatste 1,5 jaar. Daar is veel werk verricht, aldus de demissionaire staatssecretaris.
afgelopen 1,5 jaar is er veel gebeurd, veel bereikt ook. Zowel voor de BES-eilanden als voor de KAS. Variërend van toch echt grote inzet om de ongelijkheid van de BES aan te pakken. Introductie van Comply or Explain. Veel geld voor het verhogen van de inkomens van mensen, hoewel we daar nog niet helemaal zijn. Inzet op klimaat en energie. We hebben natuurlijk ingezet ook nog op allerlei extra middelen die er zijn om de economie te kunnen laten groeien. Het Groeifonds en de SE++. Zoals ik zei, zijn we nog hard aan het werk om in het Caribisch deel van het Koninkrijk het sociaal minimum te gaan vaststellen. Dat blijven we wat mij betreft ook doen. Ik hoop ook niet dat de Kamer dat controversieel gaat verklaren. Voor wat betreft de landen zijn natuurlijk een paar belangrijke punten. Ook het maken van de onderlinge regeling, het verder uitvoeren van de landspakketten. Ook daar de inzet en de mogelijkheid voor het gebruik van het Groeifonds en de SE++ om de economie te laten groeien en het klimaat verder te verschonen of het klimaatprobleem aan te pakken. En dan wilde ik afronden met eigenlijk specifiek nog iets te zeggen over het onderwerp slavernijverleden. Want natuurlijk hebben we de excuses gemaakt, deze regering, op 19 december. En ook aangekondigd dat we willen inzetten op de rehabilitatie van Tula. En de koning heeft dat 2 weken geleden natuurlijk nog een keer onderstreept. En daarmee hebben we denk ik ook een heel mooi en omkeerbaar feit gecreëerd als het gaat over het verder werken aan het proberen op een goede manier alle uitwerking die de slavernij heeft gehad, om daar met elkaar van te zorgen dat die verder wordt uitgebannen. De komende weken zal de staatssecretaris minder praten met de pers. Of ze op vakantie gaat, weten we niet, maar er is reces van de Tweede Kamer. Niettemin heeft Van Huffelen gezegd dat ze de komende maanden, misschien nog wel een heel jaar, blijft werken. Want er komen 22 november verkiezingen in Nederland. Het duurt vaak even voordat er een nieuwe regering komt en dan ben je zomaar een jaar kwijt. Ze heeft gezegd dat het parlement nog niks controversieel heeft verklaard. Dus alle agendapunten die nu nog openstaan met het Caribisch gebied kunnen nog behandeld worden. En ook heeft ze gezegd dat ze mooi zou zijn als ze terug zou keren in een nieuw kabinet. En ook mooi om deze Caribische dit onderwerp, de koninkrijksrelaties, weer op te nemen. Maar niks is zeker in de politiek. Nou, dan gaan we over naar een heel ander onderwerp. Yvonne Woldhuis-Olff van Fundación HIMA, Gente y Medio Ambiente. Die strijdt sinds 2019 voor het feit dat iedereen op Curaçao aangesloten moet zijn op schoon drinkwater. Volgens haar zijn er toch wel wat resultaten bereikt en daarover spreekt ze, vooral over het huidige beleid van het ministerie van SOHW. Door alle aandacht die er toch is gekomen, met name ook vanuit de pers, hè, en daar zijn we ook ontzettend blij mee, is er beweging gekomen, is de overheid vooruit gegaan, is de overheid gaan nadenken van ja, zo kan het eigenlijk niet, hè, dat er iedere dag maar weer afgesloten wordt en dat mensen in ellende leven. Dus er moesten gesprekken plaatsvinden met Aqualectra en de overheid. En dat is ook gebeurd. Aqualectra, dat begrijp ik helemaal, is natuurlijk een bedrijf wat geld binnen wil halen. Maar je moet toch ook oog hebben voor die mensen die niet mee kunnen komen in de maatschappij. En dat zijn er heel veel op Curaçao. De minister van Sociale Ontwikkeling heeft nu op vragen van Elvin Gerard geantwoord dat er een preventiebeleid is om niet zomaar mensen af te sluiten die weinig geld hebben en hun waterrekening niet meer kunnen betalen. Is dat een goede stap? Ja, vind ik een hele goede stap. Dus Aqualectra die moet nu van tevoren gaan aangeven van deze mensen die zullen ongetwijfeld in de problemen komen. Wat gaan we daarmee doen? SOHW help ons daarbij. En daar ben ik het helemaal mee eens. Vorig jaar heeft Fundación HIMA de stap naar de rechter gemaakt. Dat betreurde ze, omdat ze het liever met de regering aan tafel zou bespreken. Maar in ieder geval, de stap is gemaakt. De rechter doet in september uitspraak. En volgens Yvonne Woldhuis-Olff heeft ze ook nog een welgemeende boodschap aan de bevolking van Curaçao. De rechter moet alsnog een uitspraak doen. 25 september dan komt de zaak weer voor. En
wij zijn natuurlijk van mening dat er wel een uitspraak moet komen. Ja. En hoe die eruit zal zien, dat weten we niet. Maar we zijn in ieder geval heel ver gekomen en daar ben ik wel heel blij mee. En nu moet er beleid komen om te zorgen dat het ook niet een keer weer teruggedraaid kan worden. Ja, precies. Er moet voor gezorgd worden dat het niet weer gebeurt, dat er niets meer gebeurt zo wat er de afgelopen decennia is gebeurd. Want het is natuurlijk niet nieuw. Hè? Nee. Het is niet vanaf 2019. Nee. Het speelt al misschien al 2 decennia. Ja, het speelt al lang. Dit zijn goede maatregelen, maar de strijd is nog niet gestreden. Nee, we blijven gewoon doorgaan en we blijven het ook monitoren. En als mensen zich bij ons aanmelden, wat tot verleden week nog is gebeurd, van ik word afgesloten, ik ben afgesloten, dan leid ik het door naar SOAW. En dan moet ik ervan uitgaan dat zij dat ook oppikken. Goed zo. Nog succes met de rest van de strijd. Dankjewel. Mag ik nog 1 opmerking maken? En dat wil ik graag aan iedereen even zeggen. Dat we op elkaar moeten letten. We leven in een maatschappij waarin niet iedereen kan meekomen. En ik denk dat het heel belangrijk is dat we op elkaar letten wat de buurman doet en wat de buurvrouw doet als die valt, als zij valt, hij valt. Wat er met de kinderen gebeurt. We moeten op elkaar blijven letten, we moeten elkaar blijven steunen. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Voor degenen die ons volgen op Facebook wil ik u vragen daadwerkelijk de knop van follow in te drukken. En voor degenen die ons volgen via YouTube gaat het om het abonneren. Op die manier blijft u op de hoogte van de laatste ontwikkelingen van Extra Journaal. Nieuws in het Nederlands van Curaçao, van de Extra voor u. Prettig weekend. Volgende week heb ik een heel geschikte vervanger. En daarna spreek ik u weer. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.